Zal ik jullie eens iets laten horen? Zo, dat is schrikken, hè? En weten jullie nou wat voor geluid dit was? Nee? Dit is het geluid van een leeuw. De brul van een leeuw kun je tot heel ver horen. Als een leeuw bij jou aan het einde van de straat staat, dan kun je zijn brul in de woonkamer nog horen. Kun je je dat je voorstellen? Dat je dan ineens dit in je woonkamer hoort? Dit is de staart van een leeuw. Best een lange staart, hè? De leeuw kwispelt graag met zijn staart. Zijn staart gaat heen en weer als hij boos is, maar ook als hij vrolijk is. Je weet het eigenlijk nooit. Is hij nou vrolijk of is hij nou boos? Als je een leeuw met een kwispelende staart ziet, kun je dus maar beter uit de buurt blijven.